De Wille van Taal en de jildmachine die daarachter zit. Daar ook het bin Joet. Maar aan tafel Danny Membre. Hij verzint het jild maar de moderne versie van Loesje. En de social media sites van Rumac die groeide onder zijn leiding uit. Maar nou ja, dat wel 1 miljoen volgers. En Annemarije Bloem die had in haar taalrubriek weer een paar zaken op berichtje gezet waar we heerlijk om geniezen kunnen. Goeie. Dit is biend op de dag dat er wetenschappelijk bewijs is dat de start bij het reetrieden net heel eerlijk is. 34-72 en Olympisch goud is er voor Jan Smekens. 34-72 is het geworden. We gaan naar de 1000ste kijken. Het gaat om 1000ste. En ik zeg dat Michel Mulder is Olympisch kampioen. Michel Mulder Olympisch kampioen. Michel Mulder Olympisch kampioen. Jan Smekens tweede. Ronald Mulder derde en sweep. Dit is Olympisch kampioen. Het komt op 1000 staan. Ja, wat een drama wie dat, die ontknoping daar in Sochi op de 400 meter. Ja, dit is dan de finish, maar bij de start zou dat mogelijk al verkeerd gong wezen kunnen. Want dat zei het oud-sprinter Björn Nijenhuis heeft een theorie ontwikkeld. En hij zei dat uit wetenschappelijk onderzoek blijkt dat de start bij het reetrieden oneerlijk is. Nou, ik praat erover met internationaal starter Jan Svier van de Jereveen. Vaak op die half een heel soort belangrijke wedstrijden. Je hebt het startpistool mooi, hè? Ja, zeker. Pak hem er eens even bij. Oh, dit is zo'n apparaat. Misschien even omheen, want dan kun je hem even zien. Ja, zal ik hem even pakken? Pak hem maar even. Ja, dit is hem. Ja. Hij is leeg, hè? Hij is helemaal leeg. Oké, Ja. net zitten. Nee. Want er wordt nogal wat zijn. Je bent oneerlijk. En je starters zijn al hier. Het gaat net goed. Nee. Dat vind ik nogal wat. Dit is een onderdeel van de wedstrijd waar een meestelijke factor natuurlijk heel belangrijk is. En wij proberen met z'n allen ernaar te streven dat zeg maar, de hele startprocedure voor ieder gelijk is. Dat betekent, nou ja, er zijn allerlei commando's bij, maar wij proberen dat voor elke rieder, voor elk peer op dezelfde manier uit te voeren. En dat er verschillen ontstaan voor de, zeg maar, de toeschouwers, dat klopt. Ja. Want je vernemen dat er natuurlijk in die hele procedure is op een gegeven moment dat het ene keer wat langer duurt dan de oren. Ik kan me voorstellen dat mensen dat vanuit de televisie zou beoordelen. Zullen we dat ook even uitlezen onder hoorn van beeld? Dat is misschien wel heel makkelijk. Zal ik even de theorie van Björn Nijenhuis is... hij heeft alle 400 meters bij de Olympische Spelen in Vancouver heeft hij onderzocht. En hij zei het op het moment dat Jim zei ze, nou go to the start. En dan komt het moment dat je zei ze ready. En van ready, onder mij pang. Daar zit nevens hem tussen alle verschillende wedstrijden soms wel een verschil tussen een oorlogseconde in van dat ready en pang. Nou, ingewikkeld. Jo zei ze, kan dat trouwens kloppen dat er zo'n verschil tussen zit? Ja. Dat kan kloppen. Ja, dat kan kloppen. En dat mag ik. Of moet er altijd een bepaalde... Nee, want dat is, het is heel afhankelijk van het peer wat je aan de start hebben. Dus ik neem het dan even een woord van nee, het commando ready. Dus we gaan naar go to the start, ready. Die meesten die staan dan klaar en worden de 2 rieders verwacht dat zij een starthouding aannemen. Ja, Ze moeten dus verhoren van houding. Dat pakken we er even bij. Ja. Het eerste filmpje is Johnny Davis die het start. Het zijn de Nederlander. En van de 81 internationale wedstrijden won Davis er 51. Hij stond niet stil. Dat is coulant. Ja, dan kunnen we nou nog even zien laten en even iets stadiger. Ja. En dan mag je ook nog even vertellen wat er gebeurt na de ready. Wat gebeurt er nou? Ready? Ready. En nou zak je beide rieders in de starthouding. En dat moeten ze 1,1 seconde moeten ze dat vasthouden. Pam. Ja, en dan valt het startschot. Het is dus een beoordeling waarbij je sjoggen naar beide rieders. Beide rieders moeten stilzitten. En je wacht je tot een comfortabel moment waarop die rieder klaar is om te starten. De wacht je op, de bepalen jou. Ja, je ziet ze van go to the start. Ze komen in de startbox, zoals wij dat nemen. En op het moment dat ze in de startbox staan, dan zijn er nog alle van die liedse rituelen die een rieder dwamert. Even aan de bril zitten, even aan het pak zitten. En op een gegeven moment zie je dat ze klaar binnen om te rieden. Nou, dat mij natuurlijk net, dat hoeft in 3 minuten te worden. Dat moet een beetje acceptabel wezen. En dan moet de wedstrijd teruggaan. Nou, dan doe je het commando ready. En dan beginnen beide rieders. Annemarije, zullen we het even doen? Ja, wij gingen gewoon even staan. Zullen we dat even? Dat mag kinderen, toch? Ja. Oké. Ik heb mijn skaatbroekje om. Ja, prima. Nou is het akkoord? Oké, ready? We zijn ready. Dus we gaan in starthouding.
En dat horen we 1,1 seconde horen we dat verst. Ja? En dan zeg je, en sta stil. En dan is het dan, bam! Maar Ja, nou, dat is al jij, hè? ja, dat weer verschil in. Ja, daar weer verschil in. Maar tussen dat moment waarbij die rieders aanjouwen dat het comfortabel voor hen is om te starten. En dat zeg maar bewegen naar die echte startsituatie waarbij beide rieders stil zitten moeten. Daar zit natuurlijk verschil in. En daar kiet ik een tijdsklokje mee herinneren. En ik kan me voorstellen, als je dus elke start klokken vanaf het moment dat het ready is tot aan het schot. Dan zit er te volle. Dat er verschil in zit. En hij zei, dat is vis te volle. Dat kan wel 5% verschil wijzen, zeg maar, on de finish. En daar terug binnen in Vancouver, dat staat hier direct in de kranten, medailles om de verkeerde nek. Ja, dat is wel, dat vind ik, dat is natuurlijk wel schokkend. Hij zei net dat de start de schuld van de start is. Nee. Hij zei het is de procedure. Ja. Laten we daar eens naar zien. Want hij stelt ik voor om te zeggen, nou, dan heet het moment, ze staan voor de box. Op het moment dat ze clear staan, dan druk je op een knop en dan staat de computer ready. En dan tussen de 2 en 3 seconden, dan is het gewoon pang. Of ze nou stilstaan of net, pam. Ja. Nou, Wat vind je ervan? Nou, mijn naam dat lesten, daar heb ik wat moeite mee. Op het moment dat je zit van ready en jou de rieders op dat moment de gelegenheid om zeg maar in die flow van die 3 seconden of 2 seconden om een beweging te maken die vooruitgaand is, dan heb je dus de kans dat je in het startschot vallen kennen. Dat is toch mooi? Dat zou voor de rieder heel prettig wezen. Want het mooiste is natuurlijk in het startschot te vallen. Alleen het is nog ter beoordeling van de starter, een meestelijke beoordeling, binnen een fractie van een seconde, om voor jezelf na te gaan van, is dit een faire start of is dit een valse start? Ja, maar is dat dan eerlijker dan Big Leagues bij heel het orensporten werd ze gewoon zeggen? De computer bepaalt het. Ja. En dan heb ik geen discussie meer, ik net met Rouillot, want ik heb wel eens lezen dat je een verkeerde beslissing neemt, dan viel je het wel eventjes in al die mensen komen hier. Ja. De vraag is natuurlijk, kunnen wij zeg maar onderdelen op de baan zetten, op het ijs zetten, onder het ijs, vers meidje in de betonvlier, die het mogelijk meidje om dus à la de atletiek te controleren of die druk. Bij het startblok van de atletiek komen die atleten. En als die atleet eerder dan het startschot zeg maar, druk verlicht uit het blok, ja, dan is het clear. Want dan krijgt er automatisch een signaal valse start. Maar dat weet je hem dus nog net. Dit bleut eigenlijk echt voorlopig wel zo. Ik al ken hij ontonen wetenschappelijk dat mensen misschien wel goud van het net krijgen. Als het wetenschappelijk aantoonbaar makkelijk wordt dat wij fout zitten, dan steen ik ervoor iepen om te zeggen van laten we proberen om te zien van op welke wijze of deze wijze die hij aanjouwt, of dat werkt. En daar stik voor iepen. Maar daar stiet de hele schaatswereld voor iepen. Nou, dat zal dan dit seizoen denk ik nog wel net wezen. Maar ze rapgeert het vaak net, maar die technische systemen. Nee. Nou, moet ik je het even nu lang hebben. Okay. Ik wil nog even afsluiten. Want de pikstart, hè? Historisch Fries moment eigenlijk, een sportmoment. Die pakken we nog even bij. Jan Ikema. Oké. Let's go. Dat is een pikstart van Ikema. Ga rijden Jan, niet lopen. Rijden gaan. Goed zo. Zou het verliezen wezen, we weten het net. Maar de pikstart is mooi. Hij ziet het in de beoordeling van... Nee, die ziet het in de beoordeling. Nee. Ja, dan zeggen wij weer een reportage die uw collega Gerrit de Boer maakt over de aardbeving in Nepal. En Danny Member, hij zit hier aan tafel. Hij is een van de mensen achter een heel populair merk, Rumac. Zo'n april 2014 staan de social media bal van de spreuken van Rumac. De likes op Facebook en Instagram binnen net on te slepen en de teksten worden massaal deeld. Daarmee stiert het merk Rumac. Maar hoe nou verder? De louterondernemer Danny Membre wordt erbij halen. En zo'n dat moment groeit Rumac uit onder een compleet lifestyle-merk. Met feesten, klien en BN'ers die maar wat graag model staan willen. Ja, Danny, dat is mooi. Eventjes zien een notendop was tot dorst. Ik zat even in het Nederlands wandelen, best een Leeuwarder. Maar nou, dat doe ik gewoon in het Nederlands, maakt het uit. Ja, dit is toch wel bijzonder, hè? En vorige week was je nog in het nieuws Club Red heb je verkocht. Ja. Om hier helemaal in te duiken, om dit groot te maken. Het is al groot geworden onder jou. Hoe verklaar je dat? Nou, niet alleen onder mij. Hè. Ze waren er al mee bezig. Hè. En het liep al. Hè. Het liep al. Alleen zij zagen in mij
een stukje wat zij zelf misten. Waarbij ze dachten van nou, die kan het misschien, dat stukje wat wij missen, kan hij brengen. Ja, want koest het? Ja, zeker. Maar hoe populair is het? Kun je het even schetsen? Super populair. Ja, echt heel populair. Maar Op Facebook is het alleen nog maar voorbij Het komen. is een beetje het Loesje idee, hè? Ja, maar dan Loesje 2.0. 2.0, wat is het dan, Loesje 2.0? Hoe zou je het omschrijven? Kijk, Loesje is wat meer, wat is dat, politiek correct? Wat Idealistisch, hè, een beetje. Ja, nou ja, wij zijn wij zeggen wat anderen denken, maar misschien niet willen zeggen, maar wel herkennen. Geef eens een voorbeeld. Nou ja, een voorbeeld is, wat je heel veel ziet is, als we bijvoorbeeld een tekst hebben over een ex van iemand, dan zal diegene misschien dat zelf niet daarop reageren, maar haar beste vriendin waarschijnlijk wel. En die zegt dan van, herken je dat nog? En dan taggen ze elkaar daarin. Ja, zo gaat dat een beetje. Ja. We hebben er nog een paar, dan laten we die gewoon... Laten we dat doen. Een paar mooie teksten nog. Deze is hard, hè? Ja. Ik vind het gewoon een mooi aapje. Ja, hier zit je een beetje zo, hè? Ja, goed, dan moet je ook eerlijk zijn, hè? Waarom is die zo leuk op social media? Ja, nogmaals, omdat het herkenbaar blijft voor heel veel mensen. Ik zeg het nooit. Nee. Ja, maar misschien de jeugd wel. Ja. Dat sarcasme is gewoon te gek natuurlijk. Het sarcasme wat er onder de ondertoon, dat maakt het natuurlijk wel heel spannend en leuk. En ik denk gewoon ook dat het te maken heeft met, nogmaals, dat mensen het herkennen. Maar niet zo snel zullen zeggen, omdat zoiets zeg je misschien niet in iemands gezicht. Hoe kan jij er nu met je zakelijk instinct, want je hebt verschillende discotheken gehad, gaat hartstikke goed. Ja. Hoe kan jij er dan hoe heb je er een draai aan gegeven? Nou, kijk, ik heb 5 jaar lang Club Noah gewerkt. Ik heb Club Red gehad en daar ontmoet je gewoon heel veel mensen. Het is een club, daar komen veel mensen. Daar komen profvoetballers, daar komen mensen vanuit de modewereld, artiesten, DJ's. En alles draait wel een beetje op netwerk. Hè? En doordat je al die mensen ontmoet en veel in je telefoon hebt en veel praat, ja, daar kan ik iets extra's meebrengen, zeg maar. Maar hoe ben je dan met dat merk in aan? Doordat, ik moet natuurlijk elke week weer feesten. Moest elke week, ik zeg nog steeds moest elke week feesten bedenken. En toen dacht ik, laten we eens wat anders doen. En toen dacht ik van, wat is op dit moment nou hot? Wat slaat aan? Ja, ik kon ook niet om die teksten heen, toen al niet, zeg maar. Dus toen dacht ik van, misschien kan ik hun benaderen. En toen heb ik hun gemaild van, lijkt het jullie niet wat om in het noorden ook wat te doen wat betreft feesten of iets. En toen zei ze, kom eens langs. Toen ben ik langsgekomen en ik ben een persoon die van heel veel vraagt en mijn mening niet soms te vaak onder stoelen en banken schuift. En toen dachten zij van, misschien kunnen we hem wel gebruiken. En nu ben je directeur. En zo geschieden. Maar het wordt groot, hè? Want het wordt niet alleen groot in Nederland, het gaat ook overzees. Brazilië, Netflix, geloof ik. Nou, Brazilië, dat is nog maar net hoor. Daar gaan ze misschien wat quotes in het Portugees doen. Ja, je kan ze gewoon vertalen, toch? Je kan ze gewoon vertalen. Maar is dat sarcasme en die zwartgallige humor overal hetzelfde? Nou, dat is niet overal hetzelfde. Nee. Daar moet je wel in aanpassen en daar moet je ook een weg in zien te vinden. Wat zijn Netflix inderdaad. Het leuke ervan is, met Club Red bijvoorbeeld, moest ik wat van andere partijen. En nu zit je aan de andere kant van de tafel, want willen ze wat van jou. Want heel eerlijk, 1 miljoen volgers is wel 1 miljoen volgers. Ja, en dat levert veel op, want ik bedoel, er zijn natuurlijk heel veel van dit soort initiatieven worden weer opgekocht. Instagram, de Google of Facebook. En dat gaat om serieus geld. Dat gaat om serieus geld. Maar zit dat erin? Laat ik hopen van wel. Het zou heel mooi zijn dat als ik hier weer een keer aan koop je gewoon heel Leeuwarden op zometeen. Nee, maar het zou wel mooi zijn dat zoiets ooit gebeurt. Maar de bedoeling is nu om, kijk, Rhumeck is natuurlijk nu op dit moment heel erg hot. Dat is gewoon zo, kan je niet omheen. Maar je kan kiezen, ga je dat uitmelken of gaan we er iets aan bouwen? En wij willen er iets van maken op lange termijn. Okay. En dat is de bedoeling, zeg maar. We gaan je in de gaten houden. Lijkt me leuk. Ja, hartstikke leuk. Leuke Frieske teksten, die binnen nog net, maar die komen er volgens mij om. Dat is ergens op de brien, hè? Ja, wij zorgen eerst even bij u riegen, want meer dan 8000 mensen die kwamen om bij de zware aardbeving in Nepal. Dat is alweer een Jelle Jelien. En die verslag ook Gerrit de Boer, die ging met Frieske studenten naar dat rampgebied daar. En die studenten die willen daar de bevolking helpen bij de wereldbouw. Nou, hij was dus ook een van de eersten die het in dat gebied filmen konden. Dat is heel uniek. En hier zeggen we deel 2 van zijn serie Oer Nepal.
Het computerinstituut dat de stichting SNPN opzet had, leidt midden in de haardstad Kathmandu. De stritten sjoggen er hier wel wat oors uit als een wen binnen. De klaslokalen binnen Maliets, maar de gebouwen van de squallen hebben de aardbeving wonder boven wonder terugstien. Vanwege uw visite is de diploma-uitreiking van de leerlingen van de laatste cursussen deze week gepland. De meeste computeropleidingen kost je een soort geld in Kathmandu. Maar hier kunnen ze met stiepen van stichting SNPN voor een fractie daarvan dezelfde opleiding volgen. En dat betekent een soort. With this project, more than 3,081 students up to now they got certificate. If there is no project like this, these students may be not able to pursue their computer education. So this project is very important. Makkelijk om een baan te vinden is het ook naar de opleiding hier net. Nepal bloot een eerem loon. Maar Sherpa had al langer plannen om een eigen IT-bedrijf op te zetten en zocht naar mogelijkheden om 2 megen in één flap te slaan. I planned 5 years before, but at the time it was not possible. Maybe some, the situation is not good, maybe. But now I have qualified students. They are academically qualified. They are very good, and I am also, so I can get some work for them, and for myself too. SNPN regelt ex-studentensponsoring voor Nederlandse sponsoren. Zo'n 140 studenten die het meijeren in dit project krijgen onder taferzorg van de bestuursleden Vrouwtje Nijholt en Gerda Breusma haar een collegejild voor dit jaar uitbetalen. Je enige betingst is dat ze net te rijk binnen. So we do our best, and if you do your best, it's great. I wish you all very good luck. Alle studenten hebben grote plannen voor de toekomst, maar ze rennen wel flink uiteen. I want to run organization related to orphanage and disabilities. You want to help people? Yeah. And especially disabled people like yourself? Yeah. I want to help children like me, those who are in far western development regions, who are in remote areas, those who are not getting health facility and education. I want to help them. My aim will be a professor in university, if it will be possible. While I am finishing my study, I will help the disabled and the blind people who are under the education or who are not able to go to the school. I will help them as possible. I want to get jobs in bank and work for a bank and earn money and so on. You want to make money? Yeah. En een deal traaien alweer van Nepal. Ja, de eind van de mannen, dat betekent voor u het begin van de touwrubriek. Annemarij Bloem, welkom. Dank je. Ben je klaar voor? Jazeker. Nou, kom maar op. Nou, we beginnen met een Fries rubriek vanzelfs. Want de Albert Heijn houdt echt van het Friesk. Ja? Ja. Koester, pak hier jouw winkelkvorken in het Friesk. En dat docht een Fries vanzelfs goed na een lange dag werkje. Als er zijn boodschapjes nog even wat maat. Ja, wat leuk. Ja. Dat ze daar dan nu stinken. Goed, hè? En in het bos bij Oranjewoud kwamen we dit juweeltje in. Leef in bladen, in die prachtige jestkleuren. Maar ja, lief is vanzelfs Engels. Lief, leef. Ja. Dus het is een heel mooi dubbelzinnig deze. Ja, prachtig. En het leek het mij heel leuk dat mensen hier ook inspiratie van krijgen. Dat ik misschien nog wat meer Fries kopeniek krijg van ze. Maar in bladeren of mooie kastanjes of ja, maar van alles wezen? Van alles. Leek het me hartstikke leuk. Oké. Inspiratie? Nee? Nou, nog net direct. Nee. Denk maar even nog. Als je in het bos rennen, dan maak je het maar even nog. Hey, en voor week en doe hier ik het over de dag van het Frieske Wut. En toen stelde ik voor om naast al die mooie bekende Frieske Wutten ook eens wat onbekendere Wutten te broeken. En Praat maar Fries pakte dat idee wel heel letterlijk op. En zij gingen maar mijn favoriet. Die Wut, hè? Ja. Ik zal nog net verklappen. Ja, ik dacht het al. De dik op. Ik ben eigenlijk op zoek naar een chameloek. Waar kan ik hier een chameloek krijgen? Chameloek? Nee, dat weet ik niet. Nee, ik geloof dat ik echt wel een plat Fries weet, maar een chameloek. Een chameloek. Ja.
Dat zei me helemaal niks. Nooit van je. Nee? Nee, geen idee. Een sjameloek is een badjas. Ja. Ja, wist je dat? Nou, ik had wel op televisie dat wie lezen. Toen wie iemand die zei dat wordt. Ja. Hey. Ja, er wordt gewoon nooit zoen. Hey, we doen het net voor niks. Nee, hartstikke leuk. En wat misschien nog wel leuk is om te weten, is dat sjameloek is een verbastering van het Engelse woord chamber cloak. Een chamber is kamer en cloak is een jas. Dus een kamerjas of badjas. En daar komt dus sjameloek Maar wel. hoe is dat dan? Is dat ergens mooi in boord, mooi kamer en in haas en dan staat iemand, wat is dat? Nou, het Fries en het Engels, ik ben in de taalstam ben een beetje broer en zus van elkaar. Dus gas of green en key en kaai en sheep en skiep. Ze hebben een heel soort voorbeelden. En dus van echt sjameloek en wat weet ik alweer? Chambercloak. Chambercloak, ja. Ja, we leren wat van je vrouw. Frieske literatuur wil ik het graag maken. Ja, wat ben het dan? Wat is dat in mijn naam? Ja, ik heb een heel stapel boeken mooi naam. Zie je maar eens even. Marga Klaus, Ja. Oksana. Ja, ik ben gek op lezen en benam mij deze tijd, dat het een beetje jestig wordt, dan jongens wat jij erop bent, maar een goed boek. Vind ik echt superleuk. En vanzelfs lees ik Frieske titels en ik merk dat vrienden om mij heen ik wel eens zeggen van ik wil eens een keer een Fries boek lezen. Maar wat? Ik heb echt geen flauw idee. Een vriendin van mij uit Amsterdam vregen nog om mij, ja, maar eens even wat leuke Frieske titels. Dan ging ik naar de biep en dan zwaar ik dat die boeken hier in Amsterdam komen. Meeske ben. Nou, ik heb hier een hele stapel lezen, want ik heb eigenlijk wel een hele goede tip. Ik van mensen die thuis denken van, ik zou wel eens een Fries boek lezen willen. Er is de website www.lezenvoordelijst.nl. Dat is eigenlijk een Nederlandse website, maar Nederlandse boeken. Maar er is nou echt een Duitse variant en een Frieske variant. Okay. En dat kerst op niveau. Dus als je ook correct begint met lezen in het Danny Fries. dus, hè? Die Liewaarde die het weigert om Fries te praten. Nou, die zou beginnen kennen met een niveau in je boek. Tomke, en dat... denk ik. Tomke. Nee, het gaat iets verder hoor. Okay. Ja, de jonge Rijnboeken is daarin. Dit famke die gaat op stage in Curaçao. Salsa famke. Dan gaat er op stap op Curaçao. Zo, houd ik er wel bij. Op stap naar Curaçao, dat is wel wat leuk van dat ding. Absoluut. En als nou wat beter bist en wat beter wist nooit lezen van een paar boeken, dan kerst dus ik heel tijd een stap omheen. Nou, en mijn favoriet is een boek uit niveau 2. Dat is het boek van Willem Skoorstra. Zwarte Engels. Hoe literatuur sprutsen. Dit is echt grensverlissend en shocking. Ja. Wat dan? Nou, het boek gaat door... Ik heb het lezen, dus... Nee, ik zal net de volle verklappen voor de mensen die het nog lezen willen. Maar het is een boek dat gaat door incest, over een broer en een zuster. Die het verhaal op elkaar binnen. En ik heb begrepen, Halbe Pieter Klaus, die verfilmt het boek. Ja, dat heb ik jij. Dat vind ik echt geweldig, want het is mijn favoriet. Ja, dus... maar wordt het dan wel chance? Ja, want dat is heel zeker. vaak, we meest van zeggen, nou, ik weet het niet. Ja, wel. Ja, kent het alleen maar mooie weer op film? Nou, ik denk het wel. Ja, Onderstream, dat is de film. Ja. Dat is een primeur, dus die komt er on. Ja, nou ja, en ik heb hier al je boeken lezen en het zou natuurlijk heel mooi wezen dat jongeren in Friesland veel meer Fries lezen. En er wordt al een heel soort leesbevordering. Zo hebben wij geweldige tijdschriften, Link, super hip magazine. Binnen al heel soort leesbevorderingsprojecten worden er houden. Like als Grutte Pier. En nu komt ook bij de koers van Omroep Friesland. Dus Bart King maakt ook een boek bij. En daar wordt ik een heel project omheen zetten. En er worden door 2400 leerlingen uit Friesland door daarom mee. Maar ik wil toch even wat cynisch, want dit stie in de kranten. Vervriest Nederlands krijgt overhand. Joet. Ja. In later kranten. Ja. Nou ja, en dat Fries lezen van belang is, dat zeggen we nou jammer weer. Want het Nederlands heeft zo'n grote invloed op het Fries. Dat een heel soort band het in het Nederlands stinken en het dan in het Fries zissen gaan. Dus dat is het Hollands fret en het Fries, dat die haast taal een beetje wat. Maar wat is dat dan? Gratis zezen in Stefan Vergees of zo? Of, ja, bij Gleeks. Of het omdraaien van de tijd, wat vanzelfs heel vaak gebeurt. En bad. Zelfs ik. We doen het alle keer. Alleen het lijkt het nou dat het heel tijd slimmer wordt. Okay. En we moeten wel een beetje om denken, want we moeten uw taal net helemaal voortfretten. Want het is een hele mooie taal en het is geweldig als meertalig bist. Dus dat Fries maar we maken wel een beetje dragen. Okay. In het onderzoek waar het nog wel zijn, dat leerlingen of ben die het van hoe uit Fries-talig opviert binnen, die doen het eigenlijk alle keer goed. Dus dat is dus gewoon thuis on the go. Ja. We sluiten aan met een leuke foto. Laatste foto, Friesisme. Ja,
Friesisme. Oh nee, dit is hem maar nog wel. Ja, dat weer nog verrassing. Want ik heb even een Friesken hier maken, een Frieske roomhack. Ik houd van die maar heel mijn kont. Ja, ik woes ze het, maar mijn kont is groot. Is dat zo? Voor die. Ah, dat is wel leuk. Dennis, speciaal voor die wakker. Dus om het bij de jongeren wat te brengen, misschien maar wij ook maar Frieske roomhack. Misschien heb ik nog een Frieske editie van. Je delen mijn koers, noem eens maar even. Dit weer het, jongens. Bedankt dat je het wint. Annemarij tot de morgen, hè? Mooi dan. En stuur die foto's op van Fries Koppediek. Dat vinden wij hartstikke leuk. Dit weer bent. Mooi jongen verder. Dag. Ja, ik wil meer van weten van. Ja. Het is extra snel voorbij. Ja. Borin bient het moeder-kindhuis in Ljouwert. Van memmen die haar band thuis net opvieren kunnen. Nou, ben benieuwd. Nou, laat me maar even zien. Ja, toch wel.